Venray wil thuis de nare smaak van het verlies in de derby vorige week tegen Volharding wegspoelen. Hij moet het vandaag doen zonder de geblesseerde Wismans en de geschorste Stiphout en aanvalsleider Toeratsidis. Na een kleine 10 minuten is het Frank Gillis die Danny Pelzer inspeelt. Hij gaat richting de 16, pingelt tussen 4 man en legt de bal achter de doelman van SSS 18. 1-0 voor Venray. Het is Bas Joosten met de voorzet. En die komt bij Frits Lucassen. Het wordt weggewerkt door Van Mil. Vervolgens is het Jesse Romme die een afzwaaier produceert. Ruben van der Walen die de bal in de diepte speelt. Jordi Jansen ziet er brood in. Hij zet door. De bal komt bij Denen in de 16. 3 spelers in een geel tenue is iets te veel. Maar de bal rolt vrij en Jordi Jansen plaatst de bal knap in de verre hoek. Venray leidt met 2-0 na een klein half uur spelen. Enkele korte combinaties van Venray zorgt ervoor dat Danny Pelzer vrij voor doelman Kevin van den Berg opduikt. Echter, de bal gaat over de achterlijn. Een vrije schop voor Venray. Arbiter Dragstra fluit wederom. Vrije schoppen zijn op dit moment voor aanvoerder Van Mil. En die schiet de bal eenvoudig raak. Een kans voor SSS 18 dan, middels deze vrije trap van Verlinde. Hij plaatst de bal over de lat. De hieropvolgende doeltrap komt bij Danny Pelzer terecht. Deze zet goed door en de bal komt op links bij Jordi Jansen. De vervanger voor Toeratsidis plaatst de bal in het doel en zet de stand van 4-0 op het scorebord. Aanval van Oorloon via Jansen en Lucassen. Met een goede actie schiet Paul Jansen de bal voorlangs.
Misschien wel de beste kans van de bezoekers in de eerste helft. Komt Venray dit keer wel goed uit de kleedkamer? Het antwoord is niet echt. Dit is al in de tweede minuut. Frank Gielis kopt de bal zo bij Jansen in de voeten en met het keurige schot schiet hij raak. Doelpunt SSS 18. Dan is het Jordi Jansen met een geplaatste bal. Het publiek denkt aan een hattrick voor hem. Maar op deze dag laat het zich visueel foppen. SSS 18 wederom met een gevaarlijke actie. Paul Jansen zijn schot raakt ditmaal de lat. Voorzet vanaf links, een slim hakje van Joosten en de bal van Verlinde gaat over het doellijn. Via de kluts komt de bal bij de vrijstaande Bas Joosten. Voor hen is het een eenvoudig kunstje om de bal achter Jordi Strump te leggen. Stand 4-2. In de slotminuut weet Angel Vermel op rechts de ingevallen Bram Vievermans te bereiken. Deze gaat richting de 16 en met een keurig schot bekroont hij zijn actie met de 7e treffer van deze avond. De eveneens ingevallen Janne Peters wil ook graag scoren, alleen hij raakt uit koers van het doel. Het duel eindigt daarmee in 5-2 voor Venray.